Tegenwoordig geven steeds meer mensen aan de behoefte te hebben aan ontspanning. En voor bijna iedereen geldt dat je deze ontspanning kan vinden in een prettige, groene omgeving. De een zoekt een mooi natuurgebied op om er vogels te kijken. De ander gaat graag actief wandelen in het cultuurlandschap. Wat is er nu mooier dan dat je deze ontspanning in jouw directe woonomgeving kunt vinden? Helaas is er op veel plekken geen aantrekkelijke verbinding tussen de eigen woonplaats en de groene omgeving, door barrières zoals bijvoorbeeld een snelweg. Een aantal Friese organisaties, zoals het Frieske Geer, de Friese Milieufederatie en Landschapsbeheer Friesland, willen hier verandering in brengen. Daarom hebben zij het concept Groene Loper ontwikkeld. Zij willen graag dat de directe woonomgeving een goede verbinding heeft met het omringende landschap. Een groene loper kan op veel manieren vorm krijgen. Een bruggetje over water kan een barrière wegnemen, net zoals een tunnel onder een snelweg. Maar meestal gaat het om het realiseren van fraaie wandelpaden naar prachtige gebieden. In korte tijd zijn er al volop ideeën ontstaan. Een mooi voorbeeld van een groene loper is in Burgum te vinden. Een schapenboer wilde meer natuur creëren op zijn land. Hij wilde ook graag een wandelpad over zijn land, langs de bijzondere waterpoelen die hun oorsprong hebben in de ijstijd, zodat andere mensen ook van de prachtige natuur kunnen genieten. Een ander mooi voorbeeld vinden we in Hurdergayriep, waar de bewoners van het dorp werden afgesneden van een paar prachtige natuurgebieden door de nieuwe rondweg. Een groene loper in de vorm van een tunnel bood uitkomst. Op al deze plekken worden barrières weggenomen, verbindingen gemaakt of prachtige routes ontwikkeld. Er zijn nog meer plekken die een groene loper kunnen gebruiken. Natuur en landschap moeten niet meer een ver van mijn bedshow zijn. De natuur moet als het ware beginnen aan de rand van je dorp of wijk. Meer weten? Of heb je zelf ideeën voor een groene loper bij jou in de buurt? Kijk dan op onze website of neem contact met ons op.